Echt verder. Ja. Dit gedicht gaat over de groene kust van Spanje, waar wij dus wonen. En het heet Costa Verde. Ware ik orkaan, ik zou mij duizendmaal bedenken alvorens ik zou bulderen langs de deining van haar kust. Ik zou haar branding blijven strelen tot zij zich spiegelen zou in het diep van eigen zee. Bewust wordt dat zij het mooiste uitzicht vindt. Maar ach, ik ben de wind. Laat mij haar schoonheid zacht omarmen. Ik zal gaan liggen in de loete van haar bos, waarin ik mij tot aan de storm berust. Ja, dan toch de laatste. Maar dat mag straks, die kunnen we altijd nog nemen. Ik heb er een paar meer, maar nu toch echt de laatste. En dit gaat over Amersfoort. En ook over Mondriaan, want die is daar geboren. En ik ook trouwens. En het heet De Vismarkt. Er hangt geen vis meer in de lucht. Eentje aan de staart is hier te lang geleden. Wel zie je als je heel goed kijkt de visgraat in de straat terug. De Korte Gracht, een kleine brug naar het lijnenspel in compositieteam. Geïnspireerd op zee, zegt men. Wie weet op golfbrekers, maar wat er in het hoofd van Mondriaan is omgegaan, kom je wellicht te weten met je neus tegen het schilderij. Dan zou je kunnen ruiken hoe hij het werkelijk heeft gezien.